Drachten, sneur te jong. Het publiek is molmachtig opzetten komen, want de bazuin uit Oenkerk houdt haar jaarlijkse Valentijnsconcert. Dit keer met Iris Kroes, hoe goed ik hoors, en Karen Bloemen in de haatro. Naast de reportage, eerst even op een rietje wat we al hier in deze karoute hebben. Twee jonge Frieske modeontwerpers presenteren haar werk op de Amsterdam Fashion Week. Marije de Haan van Stienjes en Winder Rienstra van het Jereveen. We hebben theater van Squalbeen om haar alvast aan het tinken te zetten over keuzes die ze aast maatje matten. Wol of net roken, drinken of drugsbroeken. En hoe zit het met vreunskip? En het jaarlijkse Valentijnsconcert vond de bazuin uit Oenkerk in een oorladen lavei in Drachten. Met Karen Bloemen en Iris Kroes. Een paar weken geleden wie in Amsterdam de Amsterdam Fashion Week. Dat is een week lang alles over mode. Wat moesten wij daar? Nou, de Thomas is die helemaal in het teken van nieuw talent. En daar presenteerden haar voor het eer van de nationale en internationale passen twee jonge Frieske ontwerpers haar nieuwste collectie. Marije de Haan van Stienjes en Winder Rienstra van het Jereveen. I don't care what you dress like or what you wear, but please make sure, baby, you've got some colours in there. Now it's all very well stepping out in black and white. Ik ga vanavond een collectie laten zien die is gebaseerd op een gedichtje van Black Bart. En Black Bart is een overvaller van postkoetsen uit het einde van de 19e eeuw in Amerika. Hij was altijd gekleed, keurig netjes gekleed met bolhoed in pak, maar hij droeg wel altijd een graanzak over zijn hoofd. En dat gegeven vond ik heel mooi. En dat past heel erg bij de manier waarop ik naar mode, of althans naar mijn mode kijk. De manier waarop ik met dingen omga. Ik zoek heel erg naar zo'n ongure mannetjes en de zelfkant van de samenleving. Marije de Haan studeerde in 2010 aan de Koninklijke Academie van Beeldende Kunsten in Den Haag. Vorig jaar was ze Haags toptalent en kreeg ze een beurs waarmee ze haar eigen modelabel op startte koer. Al een protte succes dus. En ze liet het haar aardig goed thuis te veel in de modevrouw. Ja, het is een wereld waar ik me op mijn gemak in voel. Maar ik ben er wel vrij nuchter onder, denk ik. Ik ben hier graag, maar ik doe vooral mijn vak heel erg graag en daar hoort deze wereld bij. Kloppen alle vooroordelen van de hectiek en de types? Ja, dat klopt zeker. Maar ik denk ook dat heel veel mensen nog steeds het gevoel hebben dat het een grote glamourwereld is. Wat niet zo is. Ik zit nog steeds met mijn haar op 6:30 en mijn oude pyjamabroek midden in de nacht dingen te maken. En dat is een beeld dat mensen er niet bij hebben. Ze denken vaak dat je in een spierwitte studio en dat die kledingstukken er opeens wonderbaarlijk zijn. En dat is niet zo. Maar onthoud dat je het even voor 10 minuten aanhoudt en dat je hier blijft. Als je wat wilt drinken, rechts in de hoek. Ja? Niet de snor komt erop. Ik zie jullie zo weer. Ik ben denk ik wel een verhalenverteller. Dat doe ik graag. En ik zoek ook nooit naar het standaard verhaal. Ik hou juist van de ongure verhalen, de smerige dingen, de viezige dingetjes, de criminele dingen, de gevangenen, de dronkenlappen. Dat is wat mij het meest interesseert. Ik doe dingen gewoon heel toevallig en dat wat het nodig heeft is dan bijvoorbeeld, nou ja, ik was op dat moment de gaten in de stof aan het schrapen met een schaar, omdat ik vond dat dat nog nodig was. En dat past er inderdaad wel bij. Het hoeft niet allemaal perfect en helemaal gelikt te zijn. Ik maak geen mode die direct
verkocht wil worden of die mensen direct willen hebben. Ik vertel liever het verhaal en het zou heel mooi zijn als mensen naderhand ook dat verhaal willen kopen eigenlijk. Ja, alles moet ik kan niet heel veel naar binnen, maar hij moet wel iets naar binnen. Ja, hier is hij namelijk naar binnen gegaan. Ja. Ik ben geïnspireerd door 2 dingen. Ten eerste nog een schilder, een Nederlandse schilder. Hij is net heel bekend, maar hij heet J.C. van Schagen. En hij is een cubistische schilder die hyperkubussen maakt in maar meerdere dimensies. En hij schildert dus maar heel volle facetten. En wat het mooie is aan de schilderij is, als je het van de oren kan besjuggen, dan zie je wel een heel patroon erin, zeg maar. Winde Rienstra studeerde fashion design aan de Hogeschool voor de Kunsten in Utrecht. Haar werk leert hem kennen door haar liefde voor architectuur, moderne kunst en duurzame materialen. In een sprookjesachtige sfeer gaat de collectie maken van biologische zijde, papier en karton over de catwalk. Ik vind hout een heel mooi materiaal om te werken. Ik werk het liefst met natuurlijke materialen. Ik gebruik wel moderne technieken om het eruit te snijden, maar ik gebruik ook heel veel handwerk nog, zeg maar. Dus al die vouwen, zeg maar, dat is alleen maar de hand erin strutsen en Het mooiste zou zijn om internationale shows te gaan, dus in Londen of Parijs of in Tokio. Het is een heel duidelijk doel om nog over de grens. Ja, en meer verkoop natuurlijk. Ja. Zit dat erin? Maar was het makers en was het worst? Ik denk dat ik daar, dat is natuurlijk wel lastig, want ik maak ze echt haute couture stikken en er zit zoveel werk in dat de prijs ik natuurlijk snel omheen giet. Alleen ik wil naast de haute couture collecties, wil ik accessoires maken die het wel meer verkeper binnen. Hoe heeft u dit ervaren van nieuw? Ja, het is heel spannend, echt super volle zenuwen, maar het is echt heel mooi en ik maak me heel wat zwaarder nice. Maar als je dan het publiek ziet en ze gaan steen klappen, zeg maar, dat is echt geweldig. Noortje Vos en Anne Zielstra binnen van Theater Smoor. En dat is een lied, tweemansbedrijf dat educatief theater maakt. Op dit stuit reizen ze bij de Frieske basisschool langs met de voorstelling Afslag. En dat is een voorstelling die gaat over het maken van keuzes, groepsdruk en opkomen van jezelf. Theater dus, die de band aan het tinken zetten moet. Oké, hij staat voor je en dan doe je je ogen dicht. Je mond een klein stukje open. Ja, en je tong een stukje naar buiten. En dan draai je rondjes met je tong naar rechts. Ja, en rondjes naar links. Ja. En dat wissel je dan steeds af, rechts en links. Ja. Zie je wel dat je het kan? Ik kan het. Je kan het. Hij staat op je te wachten. Veel plezier. Okay. Mijn naam is Anne Zielstra en ik woon in Balzet. En ik ben 27 jaar. Ik ben freelance theatermaker en speel je mijn Noortje in de voorstelling Afslag. Wij samen Theater Smoor maken en oprichten. En ik jou ook een soort theaterlessen voor kunstencentrums. Ik ben Noortje, ik ben 28 en ik woon in Groningen. Ik ben ook freelance theatermaker en daarnaast werk ik als theaterdocent op de PABO van Stenden Hogeschool. En te jaren vormen ze Theater Smoor, dat educatief theater maakt van Squalbeen. Vanmorgen binnen ze op het Jereveen en vanmiddag in Sjobert. Oké, komt-ie. 3, 2, 1. Afslag spelen ze als wie het een opname van het programma Klasgenoten. Dank jullie wel. Zomaar een klas uit duizenden, ergens op een school, ergens in het dorp, ergens in ons land.
Een klas vol met herinneringen, een klas vol met verhalen. Ja, en vandaag hebben wij te gast basisschool de Ekke de Haan. Hier zit groep 8. Toen waren ze 11, inmiddels zijn zij 21 jaar oud. Wat is er van deze klas geworden en welke keuzes hebben zij gemaakt in de afgelopen 10 jaar? Mooiste meisje van onze school? Leuk om jullie allemaal weer te zien. Hey Jan, we hadden het echt leuk op de basisschool, hè? Nee, hier. We gaan eigenlijk terug met hun in de tijd, alsof zij 10 jaar ouder zijn. Gaan wij terug naar de periode van hun middelbare school en de basisschooltijd. En daar spelen zij ook een deel in. Dus we spreken hun ook aan van wat voor keuzes heb jij nou gemaakt? Hoe ben jij multimiljonair geworden? Dus ze worden heel erg betrokken bij fictieve dingen die eigenlijk gebeurd zijn. Sanne had nooit zo heel veel vrienden. Hé, ja wat? Ja, dat feest, hè? Ik dacht, als we dat nou een weekje verplaatsen, dan help ik jou mee met de hele organisatie. Nou, dat dacht ik dus niet. Kom op. Nee, we hebben dit al lang geleden gepland. Ja, ik reken op je. Kom op. Ja, was toch best een lastige keuze, hè, die hij maken moest. Is het moraliserend theater? Nee. Dat hopen wij net. Dat we hier namelijk eens insteken om een voorstelling te maken die educatief is, maar ook echt theater is. En wij hebben wel zocht om echt ze mee te nemen in de verbeelding. En dat ze echt even in de wereld stappen van overzitten in de studio en overkomen op televisie. En het moraliserende, dat wonen we juist wat, er net in, hè. En met name in het naaipeteer. Want hierna gaan we de klas in. Om daar te zien van hoe tippen we die onderwerpen aan, zoals alcohol en roken en ouder worden. Ja, dus was ook altijd een beetje alleen. Beetje zielig. Het gaat er heel erg om dat we met de kinderen daar gesprek over hebben. Dat ze hun eigen verhaal durven te vertellen. En ervaringen uit te delen. We hadden een hele leuke avond gehad. En ik had ongeveer 2 biertjes gedronken. Nou ja, en toen ik naar huis ging, toen werd ik ineens duizelig. Ik reed op de brommer en slingerde over de weg heen. En toen klapte ik ineens tegen een tegenliggende auto aan. Heel vaak je dat die gesprekken toch net in een klasse plak vinden. Dus dat leerkrachten misschien het moeilijk vinden om dat om te knopen. En ik langer erop terug te gaan. En misschien net zoals vreetje van, wie drinkt er was alcohol. Maar dan, als het erbij blijft, dan kiest er net je op in. En dit is een mooie aanleiding. Wij stellen u kwetsbaar op. We spelen je een rol. We laten een soort van uzelf zien. En daarna is merken dat het een beetje terugbrutzen is. En dat ze zelf ook dingen vertellen willen. Ik heb wel eens in je jongen. Of ik vind het zo raar. Hoe kun je dan zo raar reageren op alcohol? Of wat doet het dan mooi? Toen zag ik zo'n man die viel bijna in de sloot. En toen pakte hij zijn fiets en ging hij fietsen. En toen viel hij van de fiets af. En toen kwam hij thuis. En toen was hij helemaal duizelig en gek en boos en zo. Wat vond je ervan om dat te zien? Raar. Vond je het eng? Jawel, ik dacht misschien gaat hij wel naar mij toe en dan gaat hij mij slaan of zo. Wie van jullie zegt, nou, op mijn 14e dan ga ik echt nog niet zoenen. Dan ben ik nog te jong. Steek eens je vinger op. En wie zegt nou, op mijn 14e dan mag ik dat zelf eten en dan denk ik dat het misschien wel eens zo is. Kijk. Schrik je Mick Wallace van een reactie van een band? Ja, ik heb wel eens een jonkje gehoord in een klas gehad, want zijn huid die wie overleden terug, die wie alcoholist. En ik koos gewoon merken dat die hele sfeer in die klas heel oors was. Toen het over alcohol begon, want dan wie het wachtje, de band zitten op elkaar te wachten van oké, wie gaat het vertellen? Gaat het meester het vertellen? Wordt het verteld? Hebben we het roer, ja of nee? En toen was het wat stiekem zijn en dat jonkje dat moest googelen. Ja. Dus daar wie het, viel dat ik nog net helemaal iepen. En wie wel een mooi moment om het weer goed te hebben. Mirjam, hè? Heeft die Mirjam al wel eens gezoend? Ik zei ja.
Jongen, dat is helemaal niet zo. Dat hoeft hij toch niet te weten? Wauw. Doe je mond een klein stukje open. En je tong een klein stukje naar buiten. En dan draai je met je tong rondjes naar rechts. En naar links. Ja, en dat wissel je steeds af. Rechts en links. Ja. En dan vindt u het vooral ook heel fijn als je nog even over zijn rug heen wrijft. Zoek voor meer informatie over Theatersmoor en de voorstelling afslag op www.theatersmoor.nl. De grote sale van de Lawaai in Drachten ziet al aan de snuur aan een nokte vol. En de kaartje die weer in een mum van tijd uitverkocht. Wat weer het geval? De bazuin uit Oentjerk die spelen daar haar een jaarlijkse Valentijnsconcert. En dat dient ze voor de 24e keer. En daarom wie ik Karen Bloemen van de partij en Iris Kroes. Douwe Talma die wil daar ik wel graag even heen. Nou, er zitten eerst twee gasten zitten erop. Die harp die komt hier te staan. Dus dan zit ik hier ergens zo een beetje zat te spelen. En nou, dit, ja, ik heb net de stoel. Kijk, ik ben er net waar. Maar ik zit dus maar hier en dan ga ik zo zitten en dan zit ik samen een beetje te spelen. En daarna ga ik opstaan. En dan ga ik samen met de bazuin. En ben dat die teksten die daar op Nee, dat ben net mijn teksten. Nee. Toch alles in te hollen. Ja. Als het goed is. Dan togen wij het peren en lang. De winnares van de laatste editie van The Voice of Holland. De 19-jarige Iris Kroes uit Drachten. Waak in haar intussen net. Twailien spruts Douwe Talma ik al eens mooi haar. Dat wie doe omdat ze te jaren met Pieter Veenstra op de Frieske Music Night stier. Doe zei ze dit. Ik denk er naar de Academie voor Popcultuur te gaan in Ljouwert. Want het is voor mij natuurlijk wel wat dichterbij. Ik maak nou sneller mijn keuzemeidje, maar ik ben er nog net helemaal uit. En de laatste keer dat spruts wie Twailien en dat wie voor Clipcar. En in de tussentijd is een heel soort gebeurd, heb ik begrepen. Ja, dat klopt. Maar hoe gaat het nou met jou? Ja, heel goed. Ja, het gaat heel goed. Ik ben lekker druk en ik vind alles ontzettend leuk om met al je meid en meidjes. En ik heb gewoon heel veel zin in de komende dingen die al je nog gaan komen. Ja. Dus ik heb er echt heel veel zin in al je en dat het al je zo leuk is om te doen. Want hoe zit je leven er nou uit dan? Wat spookst daar uit? Vertel eens. Nou, ik spook heel wat uit. Ik ben nu mijn nagels roze aan het lakken en dat doe ik normaal nooit. Los daarvan? Los daarvan, ik ben aan het optreden vaak. Nou de laatste tijd en ik heb vorige week mijn single opname en die komt, No Vreed komt die uit. Okay. Dus dat is ik wel heel spannend en bezig met mijn album. Wils de bazuin al speelt, ziet je wij de klaaikemmers weer op. Ik speel namelijk mijn eigen tour ook nog. En dat is echt totaal iets anders. Dus ik vind het juist heel leuk om dat af te wisselen met totaal ander repertoire in een totaal andere bezetting. Ik bedoel, kon ik maar elke avond zo'n blaasclub meenemen? Lijkt me helemaal te gek. Waarom? Nou ja, dat klinkt toch waanzinnig, man. Het is echt, ze spelen ook echt heel goed. Doe maar hoor. Ja, kijk goed. Nou, ja, dan ben ik zo lekker zo. Liefde, vriendschap, broederschap, dat zijn geen losse kreten. Iedereen weet dat ik dolgraag bij de bazuin had gezeten. Ik heb er gewoon heel veel zin in. Ik ben de laatste tijd echt nooit meer zenuwachtig. Dus dat is wel heel prettig dat ik dat inmiddels ontwikkeld heb. En ik vind het gewoon heel erg leuk om weer eens in Drachten op te trainen. Want volgens mij, ben ik nou toch zenuwachtig? Daar lijkt het. Oh ja. Er dacht je even bij. Nee, maar om dan toch weer in Drachten op te trainen. Want ik geloof net dat de voorlopige optredens hier in Drachten staan. Een heel groot applaus van de winnares van de Voice of Holland. Gewoon hier lekker uit Drachten, Iris Kroes.
naast jou staat er ook de winnares van de Voice of Holland, onze eigen Iris Kroes. Ja, het is natuurlijk waanzinnig als je zo jong bent en je krijgt zo'n podium om je talenten te laten zien. En ik ben ook een oude juf, want ik geef al 20 jaar les, ook op de Academie voor Kleinkunsten, op de Academie van Frank Sanders. Dus ik zie zo'n vrouw en dan denk ik alleen maar, oh, mag ik even? Weet je wel, dan wil ik gelijk al mijn kennis spuien, omdat ik denk, dat heb ze wat aan, of dan kan ik er net een stap verder helpen. En ze zingt prachtig en ze speelt heel mooi harp. En beide kunnen nog... Er zit nog wat extra's in de pot. It's not unusual to be loved by anyone. It's not unusual to have fun with anyone. Omdat de organisatie elk jaar grote namen strikt voor het Valentijnsconcert, binnen we benijd wat ze van takkend hier op het eeg hebben. Ja, dat wordt natuurlijk elke keer een beetje lastiger. Ja, je hebt toch alle hier een beetje denken van wat maar we nou nog. Maar wat we nog heel graag hebben willen is Herman van Veen. Dus daar hebben we al een paar hier achterom om die te krijgen. Hier in Weerjoen eigenlijk ik wil graag gaan willen variëren hier beleven, omdat ja, uw dirigent Klaas van Nou, dat ik heel wies met wijs hoe. Net lukt en nou, die beloven volhouden. Maar het is een moeilijke, want hij treedt net volle meer op. Waarom niet Iris Kroes? Want later dit jaar kennen we een volslooien album van haar verwachtje. En schreeuwst jij al die nummers zelf voor? Of, nee, ik ben wel bezig met schreeuwen, maar met even zien wat de combinatie qua nummers en qua samenstelling van wat er al je wil en er al je net op kan. Maar is dat wel de bedoeling dat je toch wel wat meer die eigen materiaal schreeuwen zit? Ja, het is wel de bedoeling van het management om mijn schreeuwtalent te ontwikkelen in Sisma. Dus daar ben ik al een beetje mee bezig. En ik heb zelf ook al wat schreeuwen, maar dat moet natuurlijk wel zien of het al je nog past. En, want ik ben er nog wel vrij nij in. Ik ben net iemand die altijd al versjes schreeuwen heeft. Dus het is al je voor mij nog in ontwikkelingsfase. Ik pak gewoon die kans en ik ben echt bereid om er alles aan te doen om gewoon een hele mooie muzikale carrière te gaan maken. Dank jullie wel. De Bazuin. Dank jullie wel. Als ik iets tegen haar zou zeggen, dan zou ik zeggen, elke nie en alles aan takkomst, dus doe ik. Nou, dat is best goed. Niet slecht, no? Nee, dat is net min. Net min. Dit was de K-route van deze week. Na je week dan hebben we de accordeonmuziek van Hotse Jelsma, de geschiedenis van de minister in Friesland en een mooie biografie over de Belgische kunstenaar Gerrit de Wilde. Van nou bedankt voor het zien en na je week.